Het ijs op de Riepstjerkse polder is beslist net best. Snie-ijs met bobbels. Doch litte Leo Skuul, Jochem de Vries en Herman van der Geest haar ek dit hier de kans net ontnemen om weer als eerste in Friesland op natuurijs te rieden. Het is sneeuwijs, we hadden liever natuurlijk een mooi zwart ijs gehad, maar ja, er is op te rijden. Hoe dik is het ongeveer? Ongeveer 5 centimeter hoor ik net van Jochem, want die heeft het opgemeten. Ja, hoe ga je dat dienen, Jochem? Even maar de schaatsen terug in prikken en dan even vielen maar de vingers en even terug Herman controleren litten. Dan lijkt het vast, ja, 4 centimeter. En een rit naar Oortjekoerie, zit dat er al in? Dat zit er nog niet in, echt niet. Nee. Nee, echt niet. Dan moeten we geen sneeuwijs hebben, mooi zwart ijs hebben. En dan moeten ze dus nog een paar nachten achter elkaar een graad of 10 vriezen, dan kan het wel. Ja, hè? Niet eerder. Je had weer de primeur, je binnen weer de eerste. Hij de hele nacht een beetje zat twijfelen van, kan het wel, kan het net, kan het wel? Nou, gisteren al. Gisteren al? Gisteren al dat. Gistermorgen ben ik ook even geweest, stond lag er al wat in. Ik denk, nou ja, volgens de weerbericht dat ik moet zeggen, nou, streng of vorst. Ik denk, dan moet het morgen vroeg kunnen. En wanneer, als het dit terugzet, kunnen we echt serieus rieden? Ja, terugzetten, dat ik moet zeggen, dan nou ja, een paar dagen. En vooral hier op ondergelopen land natuurlijk, maar niet op die paden.